Koortstertille waard pas in 1959 officieel een dwarp. Het is de een van de jongste dwarpen van Friesland. En toch verschijnt er joert een boek van 320 zijden over de bijzondere geschiedenis van Koortstertille en de borgschippen Koorten en Koortstermoenen. Na de oorlis van het Nije Kanaal waard het dorp in de jaren 50 aangewezen als energiekern. En dat waren van grote verorings. Het weer een agrarisch dorp. Die was ik, Twiesel en Droegeham. Meest boeren met een soort land. En dan komt die omslag in 1959 van de industrie. En het dorp is echt toen van karakter totaal verloren in een hele kwarte tijd. Door de komst van grote bedrijven lutsen mensen uit oren van Friesland en Nederland naar het nieuwe dorp Koortstertille. Gewoon daarvan je niet weer voort. Ja, dit is een soort import. De mensen die het verboden aankomen, hier komen te werken omdat er een soort industrie komt, hier in de 60er jaren. Ik ben in zo'n 60 ben ik hier in een verhuizen en ik ben in het Ziens gekomen bij Heidsma Beton. En je zit er nog heel tijd geen hier zie. Dat klopt, ja. En ze accepteren het nog steeds. Als haat van de squallen maken schreeuwen de jong zelfs mooi hoe een Lietse boerenmierskip uitgroeide naar een nieuwe industriekern. Wat je nu ziet en hoe het vroeger weer is totaal oors. En de koorten, dat weer, ja, het plak, dat heb ik soorten gesteld. Dus de squallen, die te west had. Ik heb de borkerijen bezocht. Ik heb zoveel mogelijk daar bij die mensen west en met hen praat ik over die borkerijen. En als ik vaak sta, als je dan praat over historische feiten, dan kom ik vaak wel overal voor. Hoe het leven west had. Koortstertille is een libbende mierskip met een dwarpshuis, een winkelcentrum, een mierskippelijke fruittuin en een warme belangstelling voor de eigen skiertnis. Want bij de presentatie van het skiertnisboek zie je het de tjerken vol.